Tientallen Cambuur-fans winnen van de moon aankwamen op de training van trainer Dwight Lodewegers en Simon. Om nooit te praten hoe die eerste derby in Tredje niet tiet. En om sjen te litten hoe grutsk de fans binnen. Net steende het 2 verlies van Juster. Ze hebben gewoon geweldig gevoetbald en ja, dan verdienen ze gewoon de trots dat we hier met z'n allen staan. En ja, we zijn hier toch om die man weer te steunen. Dat hebben ze wel verdiend. Onder voetballers van Cambuur had het net lijn, ze vinden de Leouters. Die hebben er alles aan dien en hebben gewoon goed spelen. Nou, ik ben zeer tevreden over het spel allemaal. Als de trainer van Basten zei van de Cambuur voetbal en wij niet, dat zei mij daar een heleboel. Nou ja, ik vond wij de betere ploeg waren daar, vooral de tweede helft. Ze zijn weinig van hun eigen helft af geweest, Heerenveen. En dat voor eigen publiek in de derby, ja, vind ik toch wat laf voetbal. Beter speel je als de tegenstander, vinden ze in Leeuwarden, en dan dags verliezen. Het is spietig, maar het jouwt de fans alle vertrouwen voor de thuiswedstrijd. Op 26 januari nemen beide Friese clubs het op een nijtje in elkaar op. Dan hier in het Leeuwarden Stadion. En dat wordt hoe dan ook een overwinning voor de thuisploeg, zo denken de Cambuur-fans. Nou, ik heb goede vertrouwen in met de 12e man. Dan gaan we er gewoon vol tegenaan en ik denk dat we gewoon 3 punten hier pakken dan. Dat denk ik wel, dat denk ik wel. Ja, we pakken ze gewoon met 2-0. Ja.